De zinnen wie er het aardig bij, dus een keurige dag. En dan wie ik nog een koeltje van de middag voor de wetensporters. Wel, joen en vannacht, nou, net volle wien. En we hebben het over een heldere nacht en een temperatuur tussen de 6 en het 10 graden. De hegere temperaturen op de eiland en kans op een mistbank. En ik zei het al, net volle wien, zwak en die komt uit verschillende richtingen bij. Morgen een warme simmerdag. Een simmerdag met zinnen, flink wat zinnen ik. Willen ze even wat bewolking en de zinnen het 4 de oerhoorn. De temperaturen binnen prima zijn 18 en 22 graden. En de wind, nou die zal zwak of matig wezen, komt wat uit richtingen tussen zuidoost, zuidwest. En dan terug naar de joentijd, dan hebben we het nog over zo'n 20, 21 graden om een uur of zo op 8 En dan zetten we terug naar de snij. En die zucht er oors uit. Vanuit het westen maar buien, maar kans op tonger, misschien wel windsteden, misschien wel hagel. En we hebben nog wat zinnen. Temperaturen, zandje nog 21 graden, kunnen nog best op terug. Uiteindelijk op een soort plek nog warme simmerwaar. En de wind die komt dan wat meer uit westelijke richtingen en die wordt krachtig in het kust- en waardgebied. We zetten op naar het vooruitzicht. Op Manje nog net helemaal droog. Rijn, ik wil wat zinnen. Ja, temperatuur, zandje, 18 graden. En op de tiende bezoeken hebben we het over zo'n zandje, misschien 18 graden. En we hebben het over nog wat Rijn en ik de zinnen erbij. Bij ze lijkt het dan weer een droge dag te worden. En dan kan die temperatuur weer een graadje omheen. Richting de 18 of de 19 graden. Nou ja, we maken hem aan, maar weer even in het waarsje.